So, bigi odi funa kondre datra. Ala mama, wabi een sweet mama day is de, hè? Mooi. Boyti mama senang. Mama senang is er zeer ernstig aan toe. Ze heeft doorlopend bewijs dat want ik in iemand ding akan gwe wansan kan redding. Dat nou een totale mentaliteitsombuiging. Vooral voor de politici. Zij denken op sa. Want in die funa wiki dip sa, dan is dong en arki radio 10. Dan want top uma voor de multinational de suku go to jan na kondre. Leg ooit, wie noem mevrouw Pulto of Afaning. Ataki, een bedrijf heeft 40 kilo go to in one day. Ne want en zit niet accent aki, dat om men one grand go to. A meisje tak 56 Amerikaan dollar one grand. En er is nog een voorraad voor ten minste 15 jaar in de bodem. Ze nou goed doen. We, want een boertje verstaan of me nak me. Want me lukt dat if one gram go to na 56 Amerikaan dollar. Dat 1 kilo go to na 1000 gram. Dat is 1000 maal 56 is 56.000 Amerikaan dollar. En 40 kilo is 40 maal 56.000 is 2,2 miljoen US dollar. Het is meer, maar we rondaf. Je en dat u kan goed ervan uit dat het een bedrijf is. Dus we nemen aan dat het bedrijf zal tenminste evenveel vinden. Je dat je tek dat die 2,2 miljoen Amerikaan dollar. In een jaar dat je kon 365 maal 2,2 is 817 miljoen Amerikaan dollar. Voor een toebedrijf is 2 maal 817 miljoen is 1,6 miljard Amerikaan dollar. Voor kosten natuurlijk. En dat logo. Je komt nog bijkijken dat de skaliang aan de porknokkers, die sabi de illegaal man de suku go to. Onderzoek heeft uitgewezen dat de man dat die vindt moro go to, lijkt den toebedrijf kawang. Dat want taki. Dus de skaliang de illegaal man, die neemt bij belasting. Je vindt, dan lala go to de meiteki, et jagwe. Non belasting no de tapeng, want de orde en goudsector is niet doorgegaan. Dus dat we niemand dat de man dat is evenveel, is ook 1,6 miljard US dollar. Dus ik voeteer den die skawang voor de illegaal man naar den toebedrijf. Dat zit ook per jaar op 3,2 miljard US dollar. Binnen de kortste keren, we lossen herrie schuld voor af voor 4 miljard Amerikaan dollar. Je maar hoe vergeet je dat hier? De politiek man. Ade mij op de skalian toe ara. Is ino vergeet je dat hier? Want de bige politiek man bij KTV kon lekker uit van 10 kilo go to. Ja toch? Brad kan van of al lekker uit van 10 kilo go to. Je dus na de en na de skalian ade man het dood de wat ade man het verniet kabusi. Dat maakt mama senang. En zit je te nou? Even, man in survive. Dat is een politiek man ook ontdekken dat Holland verdient senang 300 jaar lang en de buiten uit. Noem maar op. Weet je, ter uw informatie. Holland probeert voor buiten uit 300 jaar lang. Maar het is ze niet gelukt. Hoe de politici voor Senang, Sanoluk Holland in 300 jaar, hebben jullie wel bereikt in 45 jaar, want hoe vernietigt Senang, tagrong Senang de nono. If Holland bij vernietigt Senang, dan boven zo'n mengo tete. Per dag 40 kilo, in een jaar komt 14.600 kilo.
toebedrijf is 2 maal 14.628 is 29.200 plus de illegaal man. Het is 29.000 bijna 60.000 kilo aan jari. Nou, we maar niet Holland, take go met koets. Om en aan koets, 2.000 kilo. Jongen, even hard man. Je moet nou je uitleggen. Die Holland is goed. Die Holland gissen nang akondre. Dan Holland gissen nang alle den gudu. Go to. Bauxite. Olive fenno. Je weet 93% bos. Ano onze van meka reclame. Tak vast nang groen. 93% bos. Holland no gissen nang akondre nang skaljang. Hoe serft dat toch? Plus, die Holland ego, dat je 3/14 miljard Holland money. Paar money dat de. Voorzitter, bij de 25 jaar in dienst, ik kan gewoon een hergezin, kinderen beneden 18 aan Holland. Gratis. No, 25 jaar. Want je go medaille zou moest kiezen, unomantjes. Want medaille heeft 9 gram, 8 gram, 9 gram, unomantjes. Maar 60.000 kilo go tegwe. Dat is zomaar vernietigen, konderen. Nou, politici. Dat wordt ook Holland vernietigen. Jullie hebben gelijk, Holland vernietigen. Holland vernietigd door het land aan jullie te geven. Hebben ze meegewerkt aan de vernietiging. Maar nou, onvernietigd. Jongeren, ouderen, die vergeten bij de onafhankelijkheid die Holland doet konderen. Als er na Golube heet 2 maal moro die voor Holland. Als er na Golube heet 4 maal moro a Franse frank jakayen. Franse ja, let ja say. En aan het die bekan go gewoon na je sernamoni je ko bijsan da ba Franse. Gewoon, hoe vergiet dat dat die? Nee, contactie, Holland vernietigen. Onvernietigd. Daarom, alle politieke partijen. Ze hebben een P die moeten nooit meer aan de macht. Nooit. En de one die de nou ze hebben een P moeten nu weg. En ze moeten nooit meer terug. Want een P, aan de unosami. Een P staat voor profiteurs, plunderaars, pottenkijkers, poepzakken. Nullen zijn jullie. Niks, unosabi. Unosab serefitak omora akondre en draaiboom. Omora u kan fufura money. Omora afvalok no osabi. Lek we teken mon nom. A weinig money die de. We teken. Afvalok en vieren direct. Op alle fronten vernietig akondre. Akondre is naar de achtergrond. Hoe klaar is? Politiek vernietiging, lokalverkeer, chaos, prijsbeleid, puin, moraal is schandalig, goudsector, Wild West, ruimtelijke ordening, rommel, medische zorg is zorgwekkend. De bouwwereld is bouwvallig. Maar hij bouwt tapu in een trends, maar hij bouwt in een tablozing. Zelf in Godrom hij bouwt. Een financieel beleid. Diftig. Iedereen steelt, fraudeert en licht op. De bank is refi. Ik voorzie dat je leert. Zet je geld op de bank. Het is veilig en hij loopt rente. Wat die mona bank nou? Bank is er even die voering. Even liever langer. Eikaba. Want allerlei kosten komt. Even den trek afnomen. Dus even bereiken, je gaat tegen na jaren. En gewoon bang het heet, ik meneer heb geen geld meer. Alagwe. Die netjes nog een rente. Kan toch niet, man. Nee hoor. Nee. Even go poering, kosten. Even liebing, kosten. Even dede, ila seng. Akaba.
Next, dankzij politici in zijn naam. No een dropje in zich unabi. Noti. Wanga alle den duizenden adviseurs voeren. Heb je geen adviseurs? No of den heb ik gewoon heel. Misref na mi boertje verstaan. Lange advies. Wij voet ik de advies voor me. Ik kon er binnen de kortste keer, ik kon er draaien gewoon sang. Gratis geef ik advies. In afpai. Gratis. Ja, wij Karu schreef leider. Leider met IE. Ach. Om ik presseren. Ga jullie weg. Maak plaats voor eerlijke, integere en jonge leiders. Volk. Nog hangen naar de partij die is voor een pakket. Even kon de draaiboom automatisch in een pakket van nodig. Ja, Sranang, u open u ai. Doeg.